Nu, Trolls. Pak je mobieltje, pak je laptop. Ga met ons mee van shop naar shop. Alles is nieuw, alles is lol. Dat is het motto van een troll. Wilde haren, coole kapsels, Byzantine fantasie. Vette kleuren, het is de mode. Het is muziek en soms een cool magie. Leuk dat je erbij bent. Ja, wij zijn cool, maar zijn er ook. Om op tijd het kwaad te stoppen. Dat is het doel, dan is het feest. Wij vechten eerst en gaan dan shoppen. Ja! Yeah! Wilde haren, coole kapsels, Byzantine fantasie. Vette kleuren, het is de mode. Het is muziek en soms een boel magie. Dat jij erbij bent. Aha, trolmeiden plus magie is helemaal niet goed. Ruby, wat ben ik blij je te zien. En pik je daarom dan mijn vriendje in, hè? Wie is dat? Jij! Echt waar? Wat mij betreft, weet je, lig je eruit. Oh, vreed. Jij kiest nu haar kant. Het is uit. Oh, is het uit tussen ons? Heb je herinneringen nog? Ik herinner me niks. Centrum. Eindelijk. Hou op. Was ze altijd al zo? Wat heet? Jullie zijn er. Zoals altijd. Ik ben meer van, het spijt me. Maar wie aan mijn vrienden komt, die komt aan mij. Of je dat leuk vindt of niet. Oké, troll. Hallo. Ik ben terug van vakantie. Oh, dat is dus zo waar. Vrienden zijn nog belangrijker dan haargel. Hallo, ik ben het, Amethyst. Weten jullie nog? Ik was de hele zomer bij mijn oma. Oh, tijd voor veranderend haarfeestje. Topaz doet eerst het mijne. Echt niet? Ik wil de topkoep. Ruby? Topaz? Onyx? Sapphire? Zien jullie me niet? Emmy? Amethyst, schatje. Is alles goed? Ik heb vreselijk gedroomd, mam. Het was zo echt. Ik ging naar mijn vriendinnen toe en ze kenden me niet. Alsof ik lucht voor ze was. Maar zoveel ben je toch niet veranderd in één zomer? En wat was je dat wel? Vriendschappen veranderen en goede vrienden gaan mee. Wij blijven toch VVHL.
ik heb jullie zo gemist. Ruby! Wow! Pas op het haar. Hi, Onyx. Als je lacht, ga ik spugen. Kom hier, vleugelmoer. Dit is zo geweldig. Ik heb raar gedroomd dat het niet meer tussen ons klikte. Dat is heel stom. Ja, niemand kan tussen ons komen. Weet je, hoe kunnen we nou vriendinnen voor het leven zijn als we geen vriendinnen zijn nu? Toch? Oh, Topaz, ik word soms bang van je. Leuke jongen op 3 uur. Maar ik heb het pas 11:30. Mijn horloge is stuk. Daar zo. Lekker. Stijlvol. Dolende ziel. Coole schoenen. Het lijkt me heel leuk om met hem te studeren. Iemand heeft hier dringend hulp nodig. Sorry, jongens. Ik heb het de laatste tijd druk gehad. Met? Het is een soort van geheim. Vertel! Maar, oké, ik zal het jullie vertellen. Oké, vertel. Vertel het dan. Kom op dan. Mijn steen kan stralen. Geweldig. Cool. Wauw. Het werd tijd dat jij het ook eens zou leren. Nou, laat ons een spreuk horen. Tja, ik weet het niet. Mijn oma zei geen spreuken te verspillen omdat ze kostbaar zijn. Hier, ik heb er duizenden. Bedankt, Roops. Oké, cool. We hebben allebei transformatiespreuken. Oh. Op wie zal ik hem toepassen? Oh nee. Ik sla je als je het op mij toepast. Waar hebben we het over? Bingo. Zij kan een opknapbeurt gebruiken. Je bent lelijk zonder lol. Word zo mooi als een vlinder, trol. Oh. Een nieuw kapsel was genoeg geweest. Dit kan ons vet in de problemen brengen. Doe me een lol. Geef toe dat ze er beter uitziet. Je wordt bedankt, Ruby. Hey, Groentje. Kun je ons helpen? Gaat niet. Je moet wel, Amethyst. Verpakt in een lijf dat je niet kent. Word nu wat je het liefste bent. Wow. Ja. Geweldig. Em, je bent een kei in die magie. Wauw. Een nieuwe spreukkampioen. Of het is beginnersgeluk. Ha! Ik ga met mijn magie liever naar waar Groentjes de boel niet verzieken. Kom, Topaz. Onze beurt om de dramadame te kalmeren. Onyx, wat deed ik fout? Niks. Ruby is niet gewend dat je haar overtreft. Komt goed. Helaas moet ik nu naar de tandarts en zijn martelkamer. Later. Maar ze was zo boos. Oh nee, hè? Mijn nachtmerrie komt uit. Het klikt niet meer met mijn vriendinnen. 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 Ik
snap niet waarom mam zegt dat ik een chaot ben. Mijn album! Je bent waar ik je gelegd heb. Hey, Wawa! Ik zal die foto moeten updaten. We zien mooiste herinneringen. 8 jaar oud, op kamp. Oh, pas op het haar. Hé, hey, ik heb een idee. We maken de Girl Power toren. Oké. Amethyst, jij en Onyx onderaan. Oké. Waarom staan wij altijd onderaan? Mystieke waterval, 12 jaar oud. Is iedereen zover? Oh, wacht even. De camera is scheef gezakt. En het is, wil jij de camera vasthouden? Oké. Snap ik waarom het niet langer meer klikt, Wawa. Ik heb nooit iets anders gedaan dan achter ze aanlopen en doen wat zij willen. Dat kan ik niet meer. Oh, nee, toch? Je wilt wat gaan doen? Ik ga proberen om te zijn zoals ik was. Ik dacht dat je door zou gaan met volwassen en cool worden. Echt waar? Ja, en Topaz en Sapphire ook, denk ik. Je bent nu ouder. En in sommige dingen word je beter dan Ruby is. Maar ik wil niet dat ze boos op me is. Wat moet ik doen? Gewoon laten gaan. Maar jou kennende, gaat je dat niet lukken. Hé, hey, Knul. Van lucht alleen kan ik deze tent niet draaiende houden. Bestel je nog iets of blijf je daar zitten als een steen in het grind? Steen in het grind? Kei op de grond, rots in de wind. En huilen als een hond. Wauw, ja, dat is goed. Hi Flint, heb jij Ruby soms gezien? Ik zit zo diep in mijn eigen kop, proberen te dichten, dat ik niet eens de zon heb gezien. Oh, ja, bedankt. Hey, Amethyst. Ja? Ik ben zo'n stomkop. Ik zag wel... Hey, Flint, raad eens wie hier 210 keer heeft gebankdrukt. Een persoonlijk record. Hartelijk bedankt. Hey, spierkop. Raap ze op. Wow, wij kennen elkaar nog niet, hè? Jawel, Rock. Ik ben Amethyst. Amethyst? Wow, ik ken al een meisje dat Amethyst heet. Ja, dat ben ik. Wow, ook toevallig zeg. Huh? Je bent een kei van een rots in de huilende wind. En je krijgt die spieren door te spijbelen en de hele dag te workouten. Eerst probeert ze ons uit elkaar te drijven en nu probeert ze mijn vriendje af te pakken. Hebben jij en Rock iets met elkaar? Duh, ik heb hem toch nog niks verteld. Daar komt de huilende wind al aangestormd. Ruby! Wat ben ik blij je te zien. Ja, dat zal best wel. Verraadster. Nee, nee. Dit is Amethyst. Hé, hey, het spijt me van daar straks. Ik wil weer gewoon met jullie omgaan. Ja. En pik je daarom dan mijn vriendje in? Wie is dat? Jij! Echt waar? Ruby, ik heb je vriendje niet in... Huil een rivier vol, bouw er een brug over en kom eroverheen. Wat mij betreft, lig je eruit. Voorgoed! Wat? Wow, vreed. Huh? Je kiest nu haar kant? Oké, het is uit! Wow, is het uit tussen ons? Je hebt je herinneringen nog? Ik herinner me niks. Thank you.
heeft het beste jongensuitzicht van de winkel. Wat? Kun je tegelijkertijd je haar drogen en naar jongens kijken? Wow! En, wat zei ik je? Leuke man daar recht voor ons. Amethyst, kijk! Hij is echt perfect voor... jou? Daar zit ze normaal altijd. Het is duidelijk dat je haar mist. Wie zegt dat ik haar mis? Dat zeg ik toch? Topes, soms dan vraag ik me af hoe jij je aankleedt. Ik zal duidelijk zijn. Jij weet dat Amethyst terug bij de groep wil. Dat klopt. En jij weet dat Ruby Amethyst terug bij de groep wil. Juist. Toch weten we dat dat nooit zal gebeuren, omdat Ruby te trots is om toe te geven dat ze fout zat. Ja, duh. Dat betekent dat we het niet kunnen lijmen en geen vrienden meer van elkaar kunnen zijn? Nee, Saf. Het betekent dat we iets bijzonders moeten doen. Iets heel riskants. Denk je daarbij aan... Bedoel je daarmee... magie? Hi, Em. Ik was in de buurt en dacht, ik zeg even gedag. Oh, nee! Ik kan geen sorry zeggen. Hallo? Hey, Ruby. Hey, Toop. Hoe gaat-ie? Onyx en Sapphire hoorden dat er een feest is op de open plek in het bos. Weet je, waar we wel eens bleven slapen. Een feestje? Ik kom eraan. Hi, Toop. Wat is er met Ruby? Zij wil zeggen dat het er spijt, weet je, dat ze je eruit schopte en zo. Echt waar? Ja, ze schaamt zich zo dat ze het niet zelf durft te vragen. Ze wil je graag ontmoeten op de open plek waar we altijd pyjamafeestjes hadden. Zeg haar dat ik eraan kom! Ruby! Een feestje? Ik zie er goed uit. Nu. Sparrenhout van de beste keus maakt van Topes een grote ruis! Wauw, freaky. Wat vind je daarvan? Vet cool. Laten we ze weer naar elkaar toe jagen. Amethyst? Ruby! Ze zeiden dat je zou komen. Wie zei dat? Topes had dat gezegd. Je had spijt dat je me eruit geschopt had, zei ze. Je bent gek als je denkt dat ik er 1 seconde spijt van heb. Wat was dat? Hopelijk hebben we ons dat ingebeeld. Rustig maar, Em. Wij zijn er. Wees maar niet bang. Het is Topes. Hey, ik zal je leren mijn vriendin te pakken. Jongens, niemand heeft gezegd dat ik geslagen zou worden. Ruby, stop!
andere reus heeft er echte dure merkkleding aan. Je bedoelt dat Amethyst nooit in gevaar was? We weten hoeveel Amethyst voor je betekent. We hebben je er gewoon even aan herinnerd. Bedankt dat je me van Topaz gered hebt. Oké, maar beeld je niks in, hè? Ik had iedereen geholpen. Iedereen? Nou ja, iedereen die ik mis. Als ze uit onze groep kwam. En is het goed dat ik in de zomer veranderd ben? Dat je wijzer bent geworden en niet meer met je laat zollen? Ja, dat ja. Ik had toch al lang genoeg van de oude Amethyst, weet je. Zijn we weer vriendinnen? Geen vriendinnen? VVHL! Vriendinnen voor het leven! De winkels zijn nog open. Kom mee, ik trakteer op ijs. Ja! Hallo? En wie verandert mij terug? Kom maar op, Sapphire. Wortels, grond en een boomkruid verander zijn hoofd in een tuin. Ik geloof niet dat het je lukt. Zo gebruik je dus een tuinhoofdspreuk. Hey, wat gebeurt er daarboven? Oh. Wat is er? Eekhoorns,